Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. In totaal 277 opvarenden van het cruiseschip Freewinds mogen voorlopig niet van boord. Het cruiseschip kwam zaterdag op Curaçao aan nadat het in quarantaine was geplaatst bij San Lucia. Epidemioloog Izzy Gerstenbloed van het Instituut voor Biomedisch en Gezondheidsonderzoek op Curaçao is op het schip gegaan. Hij sprak met alle aanwezigen en nam bloedproeven af om te zien of de ziekte zich heeft kunnen verspreiden. Deze zijn opgestuurd naar het Rijksinstituut voor Volksgezondheid en Milieu in Nederland. De resultaten worden dinsdag of woensdag verwacht. In totaal waren er 318 mensen op het schip, maar 41 van hen mochten het schip verlaten na het overhandigen van een vaccinatiebewijs. Minister Henslik Koeiman van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn heeft iets uit te leggen. De huurkosten voor zijn ministerie zijn 1,8 miljoen gulden en dat is veel te veel. Het bedrag is ook niet begroot en dan in 2018 was geadviseerd om niet een dergelijke hoge huur te betalen. Koeiman moet iets uitleggen nu er een brief is gestuurd naar de minister van Financiën Kenneth Gijsberta. De zaak is helemaal opmerkelijk omdat werknemers al lange tijd klagen over de slechte omstandigheden in het gebouw. En naar nu blijkt is juist dit gebouw een van de duurste van alle ministeries. Gisteren werd herdacht dat het 6 jaar geleden was dat Helmin Wiels werd doodgeschoten. Zijn familie stond daarbij stil en ook de partij Pueblo Soberano herdacht de moord op Helmin Wiels. Op het strand van Marie Pompoen, op de plek waar Wiels is doodgeschoten, kwamen leden van de partij bijeen. Oud-minister-president Ben Whiteman sprak over Helmin Wiels en zei dat zijn gedachten nog steeds levend zijn. Als adviseur is het alsof hij nog steeds in ons midden is, aldus Ben Whiteman. De CU-optocht op Banda Riba is alweer even geleden, maar afgelopen weekend genoten de bewoners van Banda Bau ook van een geweldige Marcha de CU. Er kwamen veel mensen kijken naar de mooie kostuums en de goede muziek. Het was erg gezellig en dat is ook te zien op de foto's in de kranten. De Curaçaose Jemima Betrian heeft afgelopen weekend goud gewonnen tijdens een bokstoernooi in Polen. Ze versloeg in de finale Sandra Kruk. Het was een mooie wedstrijd en Betrian won overtuigend. Het is ook een goede voorbereiding voor de European Games in Wit-Rusland. Die worden van 21 tot en met 30 juni gehouden. De grondwetgevende vergadering in Venezuela bereidt maatregelen voor tegen de parlementsleden die vorige week de militaire coup steunden. Gedacht wordt om de onschendbaarheid op te heffen van de parlementariërs. Dat heeft de voorzitter van de grondwetgevende vergadering aangekondigd. Zoals bekend staat aan het hoofd van het parlement oppositieleider Juan Guaidó. Dat is de enige instelling die wordt gecontroleerd door de oppositie. President Nicolás Maduro zwoer enkele dagen geleden al de verraders te zullen straffen die verantwoordelijk waren voor de mislukte militaire coup. Als de parlementaire onschendbaarheid wordt opgeheven, kunnen parlementariërs worden gearresteerd. Bij een vliegtuigongeluk in Moskou zijn gisteravond zeker 40 doden gevallen. Het toestel maakte een harde noodlanding op de luchthaven en vloog toen in brand. Over de oorzaak van de crash is nog niks bekend. De piloot had veel ervaring en het vliegtuig was recentelijk nog gecontroleerd. Eerst werd gevreesd voor enkele doden, maar later maakte een woordvoerder van vliegtuigmaatschappij Aeroflot bekend dat wordt uitgegaan van minimaal 40 slachtoffers. In totaal zaten er 73 passagiers en 5 crewleden in. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.